Welkom bij de videoreeks over effectief leren. Dit is deel 1 en gaat over impliciet leren. Ik ben Roos Hanemeijer, sportcoach en fysiotherapeut. Wat is dan effectief leren? Nou, ten eerste is effectief leren leren met een hoger leereffect. En vooral dat het langer blijft hangen. Dus als je de sporter iets aanleert, dan zal hij de volgende training daar nog meer van onthouden dan als je het niet effectief doet. Ten tweede, de vorm die wij gaan gebruiken, namelijk impliciet leren om effectief te leren, heeft laten zien dat sporters die met impliciet leren iets geleerd hebben, minder last hebben van wedstrijddruk, ofwel choking under pressure. Daarnaast is het ook een stimulatie in zelfregulatie en onderzoek laat zien dat hoe meer zelfstandig of hoe beter een sporter zichzelf kan reguleren, hoe succesvoller ze zijn binnen de sport. En dit gaan we doen middels impliciet leren. Je vraagt je misschien af wat impliciet leren eigenlijk is. Impliciet leren is onbewust leren. Je kan iets, maar je weet eigenlijk niet precies hoe je het doet. Het is voor jou een vraagteken. Daartegenover staat expliciet leren, waarbij je heel precies kan vertellen hoe je iets gedaan hebt. We gaan het verder toelichten aan de hand van een voorbeeld. Stel, je springt over een muur en iemand vraagt aan jou: hoe deed je dat? En jouw antwoord is: ik heb geen idee. Ik deed het gewoon. Omdat je het impliciet geleerd hebt, weet je niet hoe je het deed. Vervolgens ga je misschien een video kijken en je gaat analyseren wat je precies deed, waardoor je het juist expliciet maakt. Je weet precies wat je deed om over de muur heen te springen en de volgende keer kan je in details antwoord geven op de gestelde vraag. Het impliciet ofwel onbewust leren komt voort uit een theorie dat ons bewegen een reactie is op de omgeving. Als je namelijk deze poesjes ziet, wil je ze waarschijnlijk gaan aaien. Maar als je deze poesjes ziet, wil je waarschijnlijk eerder wegrennen. En als je over een hard zandpad loopt, loop je anders dan over een mul duinpad. Hierbij is het lichaam een zelfregulerend mechanisme. Dit klinkt als een hele moeilijke term en daarom zal ik het proberen wat makkelijker uit te leggen. Die zelfregulatie, zelfsturing of eigenlijk gewoon automatische aanpassing gebeurt als je loopt over een zandpad. Dit is hard en daar loop je op een bepaalde manier overheen zonder daarover na te denken. Maar als deze weg ineens overgaat op het gras, loop je toch door zonder na te denken, want je lichaam past zich automatisch aan. Dat is dus die zelfregulatie. Pas als het dreigt fout te gaan, bijvoorbeeld omdat het heel modderig is en je bijna uitglijdt, ga je bewust nadenken over hoe je kan bewegen. Laten we eens kijken of je die zelfregulatie zelf kan ervaren. Kom maar staan, kijk naar de muur en ga vervolgens op één been staan. Als het goed is merk je dat je in balans blijft, ondanks dat je naar de muur aan het kijken bent en je daarop aan het richten bent. Je spieren zijn heel hard aan het werk, je zenuwstelsel is heel hard aan het werk en die zorgt ervoor dat je in balans blijft zonder dat je daar bewust over na hoeft te denken. Bij sommige sporters, zoals bij turnsters of ballerina's, is dit zelfs zo goed ontwikkeld dat zij gewoon hun tanden kunnen poetsen of een boek kunnen lezen terwijl ze dit doen. Maar ga nu eens op je teen staan. Dan zal je merken dat ondanks dat je naar de muur blijft kijken, je wel in balans kan blijven, maar dat het je wel heel veel moeite kost. Dit is als je iets nieuws wil leren. In een wedstrijdsituatie wil je graag dat alles automatisch gaat en dat je dus geen nieuwe dingen hoeft te doen die je niet zo goed kan. Stel dat je op voetbal zit en je staat op het doel. En jouw trainer heeft je geleerd dat als de bal naar links gaat, je eerst met je linkerbeen uit moet stappen en als de bal naar rechts gaat, eerst met je rechterbeen uit moet stappen. Tijdens de training werkt dit heel erg goed. Maar tijdens de wedstrijd vind je het toch een beetje spannend en ga je weer goed nadenken over wat je coach zei. Maar terwijl jij aan het nadenken bent over of je nou met links of met rechts uit moet stappen, mis je de bal, want daar heb je niet naar gekeken. En stel nou dat jouw coach had gezegd: wat je ook doet als je op het doel staat, je moet altijd focussen op de bal. Dan had je ook tijdens de wedstrijd de bal gezien. En dat is wat we bedoelen met de choking under pressure. Dat je door impliciet leren de kans verkleint dat je tijdens de wedstrijd in ene iets anders gaat doen. Want je weet niet beter dan focussen op datgene waar je op moet focussen. Om de stap te maken van deze theorie naar de praktijk zijn er twee hulpmiddelen. De ene is trainen met een externe focus of een focus op de omgeving en de tweede is het stappenplan.
Van beide hebben wij natuurlijk een video voor jullie gemaakt. Wil je nog meer tips, dan zou je eventueel een van deze 2 boeken kunnen raadplegen. Effectief coachen in de sport wordt verwacht eind 2020. En je kan natuurlijk ook andere trainingsvideo's van ons bekijken op het YouTube kanaal Effectief Sporten. Bedankt voor het kijken en veel succes met trainen.